Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Boze werknemers van de ISA-raffinaderij hebben gisteren de straat geblokkeerd waar de directeur van Refineria di Curaçao woont, Marcelino de Lannoy. Ze deden dat uit woede over het beslag dat is gelegd op de raffinaderij. De politie was aanwezig bij de blokkade om de overlast voor de andere bewoners in de straat zoveel mogelijk te beperken. Refineria di Curaçao heeft vannacht nog een persbericht verstuurd waarin ze ontkent dat er beslag is gelegd op de olievoorraad en de inventaris van de ISA-raffinaderij. Het enige waar beslag op is gelegd is op geld van Aqualectra dat is bestemd voor Refineria Isla, zo staat te lezen in het persbericht. Volgens de verklaring legt Refineria di Curaçao het functioneren van de raffinaderij niets in de weg. Ze betreurt het dat er onjuist nieuws over het beslagname naar buiten is gebracht en dat daarom de boze werknemers naar de straat van Marcelino de Lannoy zijn gegaan. Vanochtend hebben de vakbonden APRI en PWFC een speciale vergadering bijeengeroepen voor alle werknemers van de raffinaderij. Tijdens de vergadering zal worden gesproken over het beslag dat is gelegd door Refineria di Curaçao, oftewel RDK. Dat hebben ze gedaan op de ISA-raffinaderij. Maar volgens RDK is er enkel beslag gelegd op het geld van Aqualectra. Niettemin willen de vakbonden samen met de leden bekijken wat het beslag precies voor hen betekent. Een schietpartij gisterochtend in Otrabanda. Bij de bushalte van Colón heeft er nog een onbekende man geschoten op twee mannen die aan het werk waren bij Colón. De twee mannen zijn gewond geraakt. De schutter is er vandoor gegaan en de politie is een onderzoek gestart. Een grote zoektocht gisteren in de wijk Buena Vista. Dat gebeurde nadat een man eerder in de Hilsumstraat een gewapende overval op een huis had gepleegd. Daar wist hij er met bedreiging van een pistool vandoor te gaan met verschillende waardevolle spullen en een SUV. Ter hoogte van de Jamaicaweg in Buena Vista werd hij door de politie gezien. De man liet daar op de auto staan en rende de wijk in. De politie heeft uitgebreid gezocht in de wijk Buena Vista, maar wist de man uiteindelijk niet meer aan te treffen. Minister-president Eugène Ruggenaat is in Europa. Gisteren bezocht hij Den Haag en sprak er onder meer met zijn collega Mark Rutte, de Chinese ambassadeur voor het Koninkrijk der Nederlanden en staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties. Op de agenda stonden onder meer de laatste ontwikkelingen wat Curaçao betreft, ook de situatie rond de raffinaderij en de conferentie Invest in Willemstad, dat onlangs werd gehouden om te zorgen dat er meer geïnvesteerd wordt in Willemstad. De dag erop is Ruggenaat naar Brussel gegaan voor een vergadering van de OCTA, dat is de Vereniging van Landen en Gebieden over Zee. De politie op Curaçao heeft gisteren 2 huiszoekingen verricht. 1 op de Calle Falcon en 1 in een appartement in de Cerro Fortunaweg. Er is 1 man gearresteerd, een 29-jarige Curaçaoenaar. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord op 2 september 2019 op de Crakersbaayweg. Daar werd Gentiel Veller doorzeefd in zijn auto terwijl hij zat te wachten voor een winkel. De financiële rek is er wat Aruba betreft helemaal uit. Het elastiek kan niet verder opgetrokken worden, dat zei minister Ruiz Maduro van Financiën van Aruba gisteren. Zoals bekend heeft het land 4 miljard gulden schuld en kan er geen enkele schuld meer worden aangegaan. De schuldpositie van Aruba heeft nu te veel invloed op de regering en het volk in het algemeen, zo zei Ruiz Maduro. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.